Et nous avons besoin de construire une Europe qui ne soit pas l'Europe qu'on connaît maintenant, où les grandes décisions, comme le maire disait, ne sont pas des décisions citoyennes. Pas du tout. On est conscient que même quand monsieur le président d'Espagne parle, il parle ce qu'on lui a dit qu'il doit dire. Et ce ne sont pas les citoyens, même pas les citoyens allemands, non, non, c'est les élites financières qui dictent exactement qu'est-ce qu'il faut faire avec l'argent public, qu'est-ce qu'il faut faire avec les politiques publiques. Et donc, c'est pourquoi je pense qu'une des questions clés, c'est confronter le TTIP. Parce que le TTIP, c'est, disons, la question où ce genre d'approche est, à la limite, on accepte finalement que ce n'est même pas les autorités européennes, même pas le Parlement européen. Non, non, c'est quelque chose qui survole tout ça, qui n'est pas élu dans les élections, qui va décider sur les questions fondamentales de l'économie et de la vie des citoyens en Amérique et en Europe. Agreements such as TTIP and CETA también have the potential to enhance the economy, prosperity and welfare in both parts of the world, in the United States also and in Europe. Provided that, and that's very important, they are well negotiated and are based on the correct principles. Several of our city council fractions are worried about some important aspects of the negotiations. I also. De gevolgen daarvan zijn zodanig zwaarwegend op de steden en gemeenten dat wij toch wel heel grote zorgen hebben. In die zin dat men eigenlijk zou zeggen, kijk, wij gaan naar een afzonderlijke private rechtbank die dan al de openbare bestekken van de gemeente gaat controleren en die bepaalde gemeenten zou opleggen met wie ze wel en niet moeten werken wat betreft leveranciers bij wijze van spreken. Maar dat zou betekenen dat we eigenlijk onze politiek van duurzaamheid, onze politiek van op lange termijn eigenlijk tot een duurzame, leefbare stad te komen, dat dat dan duur zou doorsneden worden door die transatlantische overeenkomst. Vandaar dat vele steden, zoals Barcelona bijvoorbeeld, de collega's van Barcelona die hier ook in het executive committee zitten, hebben zich als TTIP-vrij gemeente uitgeroepen. Maar wij zeggen, wij willen een smart TTIP zijn, gemeente zijn. Wat wil dat zeggen? Wij willen dat er daar duidelijke afspraken in zijn, dat de gemeenten en de verkozenen, openbaar verkozen, dat gaat zowel over het Europees Parlement, over de federale parlementen, maar ook over lokale besturen, dat die hun eigen beleid kunnen voeren. En wij willen absoluut op dat debat wegen en wij willen daarin zitten. Dus ik heb gisteren aan de collega's van de ExCom van Eurocities voorgesteld, dat is dat wij daarover een debat zouden houden. Dat is 1. 2, dat wij aan de Europese Commissie zouden vragen dat we als vertegenwoordigers van de 130 grootste steden in Europa aan tafel zouden mogen zitten, mee zouden kunnen betrokken worden, of dat we op zijn minst volledig zouden ingelicht worden. Et aux alentours du mois de septembre de cette année-ci, en 2015, la ville de Barcelone a voté une résolution pour se déclarer libre de TTIP, de CETA et de TISA. Parce qu'il y a une peur de l'impact sur les services publics, sur les conditions de vie des citoyens de la ville et des villes en Europe, de l'impact des traités de libre-échange qui sont en train d'être négociés entre l'Union européenne et, dans ces cas, les Canada, les États-Unis et autres. En fait, un des problèmes, c'est que les mandats qui ont été donnés par les États à la Commission européenne ont été donnés vraiment en catimini. C'est un mandat qui vraiment donne main libre à libéraliser des secteurs qui sont clés pour les villes, pour améliorer les conditions de vie, pour donner une vie digne aux citoyens. Et les villes n'ont pas été incluses dans ces processus de création de mandat. Et maintenant, on se trouve à la 12e ou 11e round de négociations et on voit que les marchés publics peuvent être libéralisés. On voit qu'il y a la possibilité que des services comme la gestion d'eau, comme la gestion des déchets, comme la gestion de l'assainissement, etc., doivent mis être en concurrence, et pas seulement en concurrence dans les marchés européens, mais dans les marchés internationaux. Et on pense qu'il y a des services publics de proximité qui sont très importants pour les conditions de vie, pour développer la justice sociale, ce que ces traités n'a pas du tout dans ses composants.
Ik ben onder andere verantwoordelijk voor innovatie. En mijn raad heeft gezegd dat zij eigenlijk niet willen dat de nationale regering het akkoord ondertekent. En dat hebben we Het dus... transatlantisch akkoord. Ja, en dat hebben we gecommuniceerd aan de nationale overheid. En hoe ging dat in zijn werk? Wel gewoon, er is een actuele motie ingediend en die is aangenomen en het is opgestuurd. Maar wat belangrijk is, het staat niet alleen. Kijk, het probleem van het akkoord is dat je de bedrijven in de positie zet dat ze heel erg bepalend kunnen zijn over wat je in je samenleving eigenlijk wil realiseren. En als je maar iets verandert, dan krijg je meteen een schadeclaim en dan ben je ook op de manier waarop dat dan letterlijk verwerkt wordt, dan ben je heel veel geld kwijt. Eigenlijk haalt het je vrijheid als samenleving om het goede met elkaar te bepalen weg. Iets anders wat je ziet is dat dit soort discussies moet je eigenlijk niet meer zo voeren in het nationale parlement, omdat het effect iets is wat ons allemaal gaat raken. En het interessante is dat je nu ziet dat de hele governance structuur fundamenteel moet democratiseren. Dus het kan niet meer zo zijn dat het bij een representatieve democratie ligt, maar dat het echt een besluit van ons allen moet zijn, omdat het ons allen in ons leven gaat aantasten. Well, we have no decision taken on that, but we have a very close eye on the negotiations. We have, as a common sense in our city council, that it should not make any impact of, for instance, on public procurement, for instance, on social security, on work basis, on environment. There should not be any influence by TTIP. And if there are any quarrels between the treaty partners, there should be a jurisdiction by the European Court or the courts of Austria. TTIP is not good, and so we try to avoid it. We are against TTIP because our own energy supply will have losses because of TTIP. The city has an own energy supply, Stadtwerke called, and they say when TTIP will be erected, then we will have losses. I don't think that it will be good for German or for European cities. No, I don't think it. Onze regeringen zeggen dikwijls, TTIP-CETA zullen jobs bijbrengen. In de maand juli hebben de democraten in de States gezegd dat ze een fonds willen oprichten om de mensen te compenseren die hun job gaan verliezen door de TTIP-CETA. Hoe kan dat dan? Dat in de States gaan ze jobs verliezen door de TTIP-CETA en in Europa zouden ze dan winnen. Hoe kunt u dat verklaren? Dat weet ik niet. Dat zou dan diegene moeten vragen die verklaringen afleggen. Ik ken die verklaringen niet, dat weet ik niet. Ik ben daar ook niet van overtuigd dat dat nieuwe jobs zal opbrengen. Helemaal niet. Wat ik wel weet is als we er niet aan meedoen en ons daar buiten stellen, dat we jobs gaan verliezen. Daar ben ik heel zeker van. Dan zouden volgens u de Amerikaanse firma's wegtrekken uit België? Dat zou best kunnen, ja, dat zou best kunnen. Maar dat betekent niet dat we sowieso moeten aanvaarden wat ze voorstellen. Ik heb het altijd gezegd. De beslissing moet genomen worden door democratisch verkozen en niet door private firma's die ons de regels gaan opleggen enzovoort. Ja, op initiatief van een aantal districtsraadsleden hebben wij ons TTIP vrijverklaard met volle overtuiging. En de dag dat dan Borgerhout werd uitgeroepen tot TTIP-vrije gemeente, dat de voorstel gestemd is op de districtsraad, dan was hier wel een grote delegatie van Hart boven Hart die dat mee is komen ondersteunen. En dan denk ik dat je die TTIP zoals die nu op tafel ligt, dat je die echt moet schrappen. En dat je dan opnieuw moet bekijken, maar dan met de juiste prioriteiten. Duurzaamheid, met respect voor de mensen en voor de arbeidswetten die hier in Europa gelden. Met respect voor het milieu. En dan moet je een heel nieuw verdrag gaan uittekenen. Maar ik geloof niet in het bijstellen van het huidige TTIP-verdrag. Het grootste gevaar is eigenlijk dat opnieuw de multinationals dat die de bovenhand halen en dat die belangen weer verdedigd worden tegen de belangen van de mensen. Als wij stoppen met onderhandelen met de States en met Canada, dan gaan de multinationals wegtrekken uit Europa. Gelooft u dat? Maar dat argument wordt heel dikwijls aangehaald en die multinationals die trekken toch weg of die komen en die gaan wanneer ze willen. En als je kijkt naar de moeite die er gedaan is voor Ford Genk en voor General Motors, er is heel veel overheidsgeld naartoe gegaan en uiteindelijk zijn ze ook vertrokken.
Ik geloof in een gezonde economie en ik geloof niet dat we uit angst moeten een beleid gaan voeren. Bovendien, die multinationals, ja, die hebben al heel veel welvaart gebracht, of heel veel geld naar hier gebracht. Maar die hebben ook de lokale economie kapot gemaakt. À mon avis, à notre avis, dans les marches de ces euromarches, on met en marche une grande alliance citoyenne. On vient de commencer. Quand on parle avec les Français et on leur explique ce qu'on veut faire, ça c'est le commencement. L'année prochaine, on reviendra. Parce qu'on veut construire un mouvement européen, vraiment pas espagnol, pas du tout, avec les collègues, les camarades belges, italiens, polonais, etc., pour dicter quelle Europe on veut. Alors quand on dit ça aux Français, ils disent « Ah tiens, ça c'est les cahiers de doléances de la Révolution française ». Peut-être ce ne seront pas les cahiers de doléances, mais les cahiers de commandes, de dire comment on veut faire. Et reconstruire sur les bases démocratiques vraiment l'Europe dont on a besoin, l'Europe des citoyens.